Een van mijn vorige boeken, ik weet niet precies welke wie, die heb ik heel vaak Haydn op, symfonieën van Haydn. En ik hier nou, ik zal wel even bij jongens, ik zit gewoon op de computer. En dat is van die heerlijke, van die minimal music, zonder al te vol. En dat is gewoon heel geschikte muziek om uit te schreeuwen. Het lijkt net oud, maar het lijkt wel een bepaald loosdecor onder was dorst. Ik ging een keer een interview met die componist, hoe heet ik van Rikst. Alkema. Henk Alkema. Henk Alkema. Precies, dat is hem. Ja. Die componeerde met de radio erbij, jongen. Ja, hij zei, ja, dat vind ik ook gezellig. Mooi, hè? Ja, prachtig. Montioen wordt op de redactie van de Ljouwte Kronte een moord pleegd. Deze twee mannen krijgen zo'n ruzie dat de ene de oren de kop inslacht. Het is een scène uit de nieuwe misdierroman Bak van Sietse de Vries. Ze spelen het voor publiek in het rand van de mannen van het Frieske boek. Maar dan was de handelingen van de strikken zijn het knopje erbij doen. Het spijt me beste Bak. Maar dat is voor uw generatie het schrikbeeld. Na 20 jaar stilzitten zat vol sluimvast op die plek, dus dat zelfs net meer in de gaten naast. Is er nou nooit eens een chef of een haatredacteur die de bedrijf op oortrunt om eens om die hen te zien? Zo? Een trio in de goede richting? Hé man! Toe! Al die domme oorgeest. Schoen nou eens lezen. Net begrijpelijk stukje journalist. Hé man! Hé! Godverdomme! Domme man! Godsamme! Godsamme! Ik was werk in ieder geval, ik het zitten bevarhollen, want ik ging je vermoorden. En ik dacht dadelijk van, hey, dit is een mooi onderwerp voor een boekje. Ik ken van die lengte van 100 zinnen. Je moet een mooi verhaal voor betekenen. Ik ben van Berthoud in. Ik heb dadelijk begonnen te schrijven, doen de ideeën opschrijven. Waar ik denk van, hey, de haatpersoon had hij vermoorden. Dan was ik van de haatpersoon, maar ik een journalist. Mooi erbij, hoe ik geen onderzoek van de want ik ben zelf journalist. En dan is het mooiste als het een zetredacteur is en dat hij opdracht krijgt van zijn chef om oer de moord te schreeuwen. Ja, sure. Want ik wist van de vader net wat de titel was zo. Dat ik het moordboek van de mannen die het neemt. Pruwen van een groot glas Guinness bezegt Sherry Bak de persoon zien hem oer in de spiegel. En wat eens een man van 50 jaar in een zwart colbert met sliep plakken. Het trosje in de hier een paar centimeter door de heden. Ja, maar ik ga straks een afspraak, maar ja, ik al over het grens. Ja, dat is hobby, dat kan wel wachten. Nevens de Vries hing het leven van toevalligheden bij elkaar. Een levensfilosofie die het in al zijn werk waarom komt. Ik in Bak. Een meisje die krijgt met elke dag duizenden indrukken verwerken. En in mijn boeken gaat het er vaak om dat die waardering die mensen aanbrengen, dat die vrij willekeurig is. En dat ze daar ook soms vol slijmde planken misslaan kennen. Heel vaak zeggen mensen van, ja, maar dat is geen tafel. Of, nee, het is tafel. Nee. Maar het leuke is, dat in wezen haast alles wat in het leven gebeurt van toevalligheid en ongeluk hangt. Dan mag ik even zien. Ja, hier haak het. Hier is het. Een oorvoorbeeld van hoe tafel werkt is dat Bak, de schreeuwer en dichter Theo Oegema Samarinien nu de vergetelheid scoort om deze een rol in het boek te jan. Theo Oegema, die kwam oorspronkelijk uit Ljouwert. Hij is zijn hele leven, jarenlang, redacteur was bij de Vlaamse uitjouwerij Manteau. En daar hielden nevens Jeroen Brouwers, hielden alle stikken van Vlaamse schreeuwers trampieren. Hij hield van dat alle sappige Vlaams, die hij een soort van Oegema Nederlands maken en Brouwers kwam de jeden letter nog lulkomaatje. Dat is de tafel van, ik heb dit toevallig zien komen en ik denk van, hé, dat kan ik broeken. Ja, ja. Had je nog een oor, ik lees ook meer mensen met enige beschutting. Maar Sagriemst al hier dingen die hij wel nieuwsgierig te liedje in die verhalen? Ja, ik riem ze er inderdaad in, maar je probeert ook voor te zwijgen dat het gewoon een heel strak geheel wordt. Dat als mensen dat lezen, dat ze het gevoel hebben van, ja, dit kon net oors wezen. Hoe viel ze? Hij is de pin in de holle. Je creëert personages, je creëert situaties en dan in één ontdek je van, hé, het zit nou weer heel oors.
En dus dan komt er een in, dan kan je in het slot van zijn boek, aan het eind van het boek, kan je nog een heel mooi draai erom aan, dat je van de vat net bedenken kan hier. En dat is voor jezelf, dat is het leuke van schreeuwen, dat je jezelf zo nou en dan helemaal verrassen en dan denk je niet in van, verrek, zo zit het. Nou ja, en dat is gewoon een cadeautje wat je krijgt, gewoon wat uit het schreeuwen zelf voortkomt. En dan moet je het als schreeuwer in een Frieske taal van hebben, net van de verkeerscijfers in het jild. Wij pakken net zo gauw een Fries boek om te ontspannen. De taal is voor een soort een barrière en dat is spietig. Als er in de jaren 50 toen de politici hun bewust waren van het belang van het Fries, toen gingen ze gewoon inzetten aan het onderwijs. Dan gingen ze gewoon zeggen van jongens, we maken tweetalige squalen en we zwaaien ervoor dat de band les krijgen in het Fries. Allereerst 1 of 2 dagen in de week. En dat ze het Fries inderdaad goed lezen en schreeuwen om het leren. En nee, in steeds daarvan had ze toen alles zetten op de juridische kant van de zaak om de juridische positie van het Fries tegen te timmeren. Ja, dat is in de praktijk is dat in wijze totaal onbelangrijk. Ze gingen gewoon zeggen van jongens, het onderwijs in Friesland moet van pad in het Fries. Dat gaat ze net in. Maar als gevolg dat inderdaad iedereen nou soort van ja, ik ken het Fries lezen. Ze kent natuurlijk wel, want als een Friestalig een Fries boek pakt en hij begint erin te lezen, als het 10 bladzijden lezen had, dan leest het hartstikke of misschien wel lieke vlot als Nederlands. Maar die eerste stap. Hé, dat rukt ook. Hoe is het, jongen? Is dat hard op weg, juster? Ik ga er even in de pub, jongen. Ik ben nu eens 12 week thuis. Ik meen dat je niet nog op fiets zit. Oh. We wassen eerst even de jongen hoe het gaat morgen. Als er bijvoorbeeld heel wat afvalt en iedereen zei van wat een vreselijke klote jongen. Goh, je hing nooit in. Maar dan hoef ik geen 2 keer te doen. Als mensen inderdaad het wel een heel mooi jongen hebben, ja, dan houdt het een 2 keer doen. Dat zit er net in. Moordjongen zit vol, maar een 2e keer slaagt het niet. Andere activiteiten in het rand van de Frieske Boeken binnen te vinden op de site van de Mannen van het Frieske Boek.